Minli in Landgraaf heeft haar deuren iedere dag openstaan voor kienavonden. Met kienkaarten en fiches kunnen bezoekers zich een ruime tijd bezighouden met dit kansspelletje. Zo kon je op zaterdag 23 juni naar het VIP-kienen. Onder het genot van een 3-gangen menu mogen spelers zich wenden aan een dagje kienen van 's middags tot 's avonds met speciale prijzen. Hoe bevalt het hier eigenlijk? Want er wordt lekker gegeten. Het is toch wel een big happening dat kienen hier. Ik ga hier geregeld kienen, dus ik ben echt wel 3-4 keer in de week hier. Ja. Maar wat maakt het dan zo leuk dat hij continu weer terugkomt? Ja, gewoon ook voor eruit te zijn, hè. En dan is af en toe wat winnen. Hè. Nu is bijvoorbeeld VIP-kienen. Maakt dat dan weer net iets anders dan het gewone kienen? Ja, dat is heel anders, ja. Je hebt ten eerste het eten heel lekker tussendoor. En dan s'avonds weer opnieuw het hele kienen, hè. Ja, ja. En als ik vragen mag, hoe lang blijft u hier zitten? Ik tot vanavond 11:30. Hou je dat echt vol zo lang? Jazeker. Als ik mijn eten tussendoor heb gehad, hou ik dat wel vol. Ja. Heeft u zelf ook nog een geheim middeltje om zo lang wakker te blijven? Of lukt dat wel met die kaartjes? Wel wakker. Ik blijf wel wakker. Ben ik wel gewend, dat kienen. Naast het kienen was er nog iets speciaals aan deze dag. Er werden namelijk ook loodjes getrokken waarbij mensen prijzen konden winnen. Ben u er blij mee? Ja, ik vind het heel erg leuk, ja. Was het ook iets wat u verwacht had te winnen? Ik heb helemaal niks verwacht, want hier kun je niks verwachten. Het gaat goed of het gaat niet goed. En gaat het bij u goed? Nu wel. Nu wel. Vindt u het kino ook leuk? Ik vind het altijd leuk, ja. Ja, ja. Ik ben een trouwe bezoeker. Ja, ja, echt wel, ja. Heel gevarieerd programma in een volle zaal waar zowel oudere als jongere deelnemers de ene kienronde na de andere gewapend met ronde fiches de dag doorkwamen. Uiteraard was er ook een kienomroeper die de nummers oplas aan de deelnemers. Nummer 4. En mocht je zin hebben om je te mengen tussen het sportieve kienvolk, bij Minli in Landgraaf kun je dagelijks deelnemen aan dit soort kienevenementen.